Er heeft een tijd west dat er op Peerske Mandi, op een enkele autocrossnooi, alleen nog maar wat meubelroutes winnen. Eens wie het maar een derde boel op het Frieske platteland doet. Gesloin Remmelt Boonstra van het café in Nijloon zich koersen voor een muziekfestival om deze ladderige dag om te krijgen. En daarmee wie iPop binnen. Het wie 1987. De eerste keer kwamen er zo'n 300 man. Een jaar later wie het café te Lieds. iPop zou uitgroeien tot het podium van de Friesktalige muziek. En een oergezellig maaitidsfeest voor het jong volk uit de Grooithoeken. Opeens hien die een plak werd ze na een lange winter eens weer boeten staan kon te balten, te bier drinken en dat het trof een mooi wiefje te versieren of een mondje te interesseren. We hellen je verhaal bij de man bij waar het 24 jaar lang al je begon. We zullen naar Beert, die het gast alles van de Frieske popmuziek afwit. Een steltje dat mekaar voor het eerst op iPop trof en nou een liedje verwachtend. De muntenverkeerpster was man de huisjesdier en daar haast hij smoort dat ze vertelt wat ze daar al je mooi maken. En een paar iPop-iconen. Doe de Bleker, Els van der Greft, Jit Hiezer, maar ook de loerde muziekmakers van nou en de toekomst. Vraag, wat is de lol van iPop? En wat heeft de Frieske muziek haar gebracht? En wat binnen de verwachtings van ze zo nog bestaan als band als muzikant? Is dat kageloon? Jazeker. Oké. Ik kwam zelf wel een beetje opbouwen. Schoon er net in. Het weer dan mooi waar. Dus binnen hartstikke warm. Dus de meesten gingen ook naar buiten. Mooi een flesje bier. En dus dat weer op de stoel weer voor. De politie bellen van, wij moesten gelijk de straat rondromen. Maar ja goed, krijgen ze er maar lauw. En want door de Bleker, hier inmiddels de gitaar pakt. En nu geboeten en optreden. Dus ja, ziet ze hooi maar weer hier. De gitaar uit de auto, upspelen. Dus ja, toen weer het boetenfeest. En binnen. Ja. Het is begin 1980 uit Remmelt Boonstra zijn riedende snackwijn verruild voor het café van Nijloon. Maar hij is net van doel om alleen nog achter de tafel te staan en ons zijn verhaal nog te jaren. Herman Brood, Hans Dulfer en Shocking Blue komen naar Nijloon. In 1987 organiseert hij te jaren met Gerben Gebrandi het eerste iPop festival. Nou, kom jongens. iPop komt op het moment dat er dus een veel groter wordend aanbod is van Friestalige muziek, Friestalige artiesten. En Remmelt Boonstra die biedt daar dan een podium voor. En die biedt dat podium net één keer, nee, die dacht blijkbaar dat die alle jaren zei, ja, dat doen we alle jaren op Peerske Mandi. En dat is prachtig uit de klauwenroom verzeld, want na 3 edities bij het muziekcafé van Remmelt al Fiesta Lieds. De 3e editie, dus die alles op de door op het dik omdat het zo vol weer. En toen moesten ze naar de hoorkant van de dik naar de Manden verhuizen. En toen is het festival heel iets groter wordt, met heel iets meer tinten en heel iets meer kantelmeters, omdat wat het nou is. Ik deed toen officieel zelf niet met. En toen was er zo'n volk, maar ik had altijd mijn gitaar wel achter een auto liggen. En de buurt waren heel zo'n volk, waren prachtig mooie dagen en die konden er niet meer in. En ik dacht, nou dan geef ik maar een buitenconcert, dat leek me wel wat. Ja. Nou kijk, die vond ik ook nog, of die kreeg ik laatst zelfs van hier. Dit een poster die voor mijn optredens waar ik in over en die had hem op hardboard plakt. Maar deze foto is ook genomen bij iPop in Nederland. Simon Bleker die had hem genomen toen. Bij mij is zo gek mogelijk. Of het is zo serieus mogelijk. Die grote grieze middenweg, dat is niks voor mij. En daar doe ik ook niks aan. Als hij voortgaat te spelen, dan
is het vooral de Stavers en Misthoorn die het jet, want dat willen de meesten vaak jaren. Maar hij had ik heel mooi repertoire, was in de kerkjes van Siebrande Hoesbijgerlijks, wat heel goed als je rug komt. Hele gevoelige, hele poëtische teksten. Mijn mem die lag toen op sterven. We waren toen bij geweest samen, zijn zuster van mij en ik. En dan kom je thuis, maar dan ben je er wel wat over kwijt. En toen keek ik naar die foto. Ja, toen scoort me dat er binnen, verdwaald in het tijd. Het is nou die oude, doodzieke vrouw. En hier was zij, dat meisje, maar daar komen ze weer waarom in de kindertijd. Dus ze waren dat meisje met die vlechten. Ze zocht een mem op een gang. Zuster zei je met te slapen. En ze aaide haar over het wang. Want mijn mem die heeft mij ook altijd goed weten te inspireren. Want in de jaren 60, ik liep rond met sokkelang haar. Maar iedereen sprak er schande van. Mijn mem zei altijd, het gaat om de binnenkant, dat moet je goed onthouden. Ik heb altijd gedacht van, ik wil proberen wat leuke nummers te schrijven, toch? Nee. Ja. Maar nooit de ambitie gewoon om zeg maar de vrouw in. Nee. Ze waren dat meisje met die vlechten. Ze zocht een mem op een gang. Zuster zei, je moet te slapen. En aaide haar over het wang. Binnen het Friese taalgebied heeft ik nog verschillende streektalen en heeft verschillende stadstalen. En het mooie van iPop is, van de stichting iPop, is dat ze al die talen te haar werkgebied rekenen. Nou, Doorde is een exponent van het Stadsfrisk, meer specifiek van het Stavers. En het is een man die het continu teruggaat. Hij wordt van die 60 hier, maar hij levert nog altijd kwaliteit. Maar dan heb ik ook een versje, dat in ieder geval de laatste, dat staat ook niet op een DVD of CD of wat nog, en dat moet ook maar niet. Via YouTube kun je er wel aankomen, maar dat gaat toch al niet, hè? Dat is een protestlied tegen ontharingsmiddel. En dat heet dan ook een Loes, die lieve skat. Loes, die heeft geen poes met een oren gehad, maar er waren iemand, dat had ik al vernomen, die heette Loes. En die lag dan aan het eten, die lag te janken op een stoel, zo van lachen, zo van... Vaak had een ex van mij ontsteking in de blaas, maar volgens de dokter met eigen schuld helaas. Het speel goed warm houden is de beste antivries. En daarom draagt Loesje bakkenbaden in de lies. En van tevoren dan verneem ik wel, hoor, die kan dat wel hebben. En dan... Ja. Nou, dit is nou de Oude Zeil. Maar ja goed, er is hier geweest, die heeft het helemaal verprutst. En je ziet nou een mooie grote tapkast. Heel oude tapkast. Die nou ondersteekt. En dan weer dit harkzangje zeil. iPop had een aantal iconen. Dat wil zeggen, wat bedoelen ze eruit? Dat binnen artiesten dat van Blikken het dat ze op iPop altijd heel goed scoren. Dus scoren bij het publiek, dat het publiek mooi op sleeptouw nemen en dat het publiek graag naar die artiesten zien wil. Waar binnen dat? En dat het in het verleden bands was als Briekenbeck, werd dan ik vooral de, ja, zeg maar de wat riepere popleefhebber van kwam, want de Briekenbeck maakt een goed stukje muziek. Datzelfde geldt voor Raboelje. Dat ik een band die een hele soort muziek in zijn loer deed. En op een bepaald stuit, dan kreeg je toch dat die huddere bands, zoals Jet Eater en Chattel, dat die echt hele belangrijke exponenten waren van het iPop loer. En dan wie het spul natuurlijk al aan drinken vanuit horen. En dan wie het wollen ze even, toch van dan zie je een zoon die en dat soort spullen. En ik dan wel wat een hekel aan. Maar verder, ja, het wie ik altijd feest. Leuke dingen beleefd? Nou ja, dan niet de gitaar ik mij. Wij hier, maar ik weet niet dat Nou ja. wij hier toen een keer, want het was heel spontaan. Wij hier een gitarist die zijn snaar knapte. En dat heeft natuurlijk altijd. Doe de Bleker had het om de hele minuut. Dus die ken maar voor jou een snaar en daar. Maar toen we kregen voor dus musical, waren we met feestjes bezig. En ik had toen in die tijd
dat hij maar die snaar bezig weer, wie ik kon spelen. Gewoon een versje wat we toen net als Brikkeback dien, maar wat de hele zaal aan het einde mij zong. En dat was wel heel grappig. Het is net oors, maar alle dagen de sfeer waarom doch ik toch altijd al het werk van mijn mem. En mijn zussen erbij, het is net oors. En het laatste een Christen van het is net oors. Nee, nee, het is net oors. En de hele zaal begon. Nee, nee, het is net oors. Nou, dan ben ik 3 minuten verder en toen hier die snaren weer op en toen werd het weer klaar. Oké, en dat ontstierde er zo spontaan. Dat spontaan. kwam gewoon in hol op. En de hele zaal die zong mij. Nou, dat vond ik geweldig. Ja, prachtig. Dit is wel iets van een meubel, hè, was de krijg je. Daar komen draaien heel toe de meesten. Dat is gewoon het Frieske hart van de Frieske muziek. En buiten dat, het is een groot feest. Het is soepen, wippen en roken. Nou, dat denk je dan. Of net, Albert? Roken dat er nog meer. En dat mag ik best wel eens even zijn worden. Zeg het dan eens een keer. Hè? Dat zou ik zeggen, dat als je te vol ambitie hebt, te graag willen, dan lukt het net. Wij hebben hier de luurs in de pijls van bands die echt heel veel ambitie hebben. En die ergen hun, dat komt ze neus. Omdat wij dat zichtbaar net hier, maar het verder kwam ze hun. En dat is humor. Oh nee, dat zie ik wel. Zo ik de rokjes, naar onder stringjes, dan denk ik kom hier nog bij. Dat ik je krijg nog niet meer op de stiet. Jit is er het in je boodschap en het is een feestmaatje. En elke keer weer. En de meesten die begrijpen dat wel. Dus. En de teksten? Ja, die ben lekker door. Die draaien maar je loer. Een keel op stal, dat vinden ze het best te lekker. Dus had ik bij de boer, kom op stal, al dan hier te droeg en mal. En de keel die valt, ja weer weer roze stekker. Nou ja, het hele feest gebeuren, dan gaan we naar de knappen los en gaan we met de banaan. Dan gaat het maar soms. En zo, als je dan weer omscheuren, denk je, oh, help, wat heb ik die maar... Waar zit hem dat in? Ik denk, ik de roege muziek, dat het mooi wordt. En ik, nou ja, omdat zij op en top Fries binnen en ze hebben nummers nou echt van, kom op van Friesland en Holland in de groepen. En zulke dingen, ja, dat. En als je echt Fries binnen, dan wil je direct wat voelen. Ja. Dat bist ook. Ja, dat ben ik. Ja. Ja, ik ben helemaal op en top Fries. En ik kom gaaf in mijn Friesland op. Maar ja, die Jitties, die heb ik hele skunnige teksten wel, hè? Ja, ik weet het. En ik heb van meestal ja, nou, Mr. Famke en er is erbij te bolten alsof tekst, jongens, die eigenlijk bij meer bij man, die hebben maar kleer. Ja, ik vind het gewoon machtig en ik doe het lekker mooi. Die teksten van Jitties, nou ja, ik heb daar ooit een artikel geschreven van hier, een vrij wijdwaardig artikel. En toen heb ik een stukmaandag van die zaken oorhalen. En mijn boorman op de Friese Academie, Flippers Breuker, die hier nog nooit zo volgoorig in bij elkaar lezen zei als in dat artikel. Wat vind je men ervan? Ja, die vindt we best. Hij met me in eerst ook iets van, nou, ik weet het net, en met maar net Family Spikes. En ja, er zijn toch al mensen die ziek naar ruzie. Maar op een gegeven moment hier zo ook iets van, ja, kleer, we kent ik net keren. En ja, ze vinden het machtig. Dat we kleer van dit voor een feestje. Ja, het is bij de doos.
En het is toch zo, aan het eind van de dag heeft iedereen aardig wat op. Maar dat maakt de pret net vinden. En daarom heet het toch zoiets van, ja, kleren, we beuken en we doggen wel, maar we hebben ook ooit het waarom heen. Wat er hier door de kap niet is. Hier is in die zin een typische iPod-band, omdat die typisch toch de hele presentatie, alles over de top, om zo maar te zeggen. Dus ik het Frieszinnige over de top. En hele simpele, knoordlode punkrock spelen. En dat is Westo nou een keer een hele soort mensen die net ook zo, maar hele fijne vloesjes in de eer en zegenen binnen. Die helft met dit soort muziek door de streek. Net veel meer, jong. Net veel meer. Kist die wijzen wel een beetje verliek je. Hetzelfde soort het publiek. Dat was wat nou bij de Hoenekop. Nou, passagier, waar hebben we hier? Jappie commando, mijn backdoorscheren. Jappie, jongen, hoe is het nou? 6 dan nog steeds binnen commando. De Hoenekop die zongt in de taal van de gewone man, om zo maar te zeggen. Jappie commando! Maar net alleen de taal van de gewone man, ook de onderwerpen van de gewone man. Het uitdrukken van de bouwvakkers, het op een steger staan, het eventueel conflict hebben met uitvierders of met bazen en dat soort dingen. Nou, dat wordt heel duidelijk bezongen in die teksten van de Hoenekop. En er is nog een keer een heel groot pad van het publiek dat herkent hem daarin. Welkom alweer op uw reguliere keerkomsten. Rol het notulen met afstuurt en de werklist. Ik heb het iets in. Bij iPop gaat alles in het Friesk. Net dat ze nou zo Frieskzinnig binnen, maar gewoon omdat ze dat zo willen. Ik op het festival zelf wordt absoluut geen orentaal tolereerd. Nee, stond duidelijk in de contracten Friestalig. En dus net de orentaal gebruiken. Of het moet een streektaal wezen. Maar verder alleen nog in het Fries. En had ze het wel in? Want het is wel gebeurd. Het is gebeurd. Die kregen dan een rode kaart. Kwam de eerste keer net weer op iPop. En die waren dicht. De geloofsman die zette de knappen uit. Dus de middel loopt uit. Sint-Wurg heeft het ook taalachterstanden in het onderwijs. En dan gaat het vooral over het Hollands. Maar zelfs in Friesland binnen de taalachterstanden wordt het Fries gewoon belangrijk. Gigantisch. Nou, maar dit soort festivals heeft in elk geval een positieve draai daarom ja. En zei jongens, Fries een gewone taal, dat is gewoon alle muziek in maatje. En dat dacht ik wel blikken. Want zo'n iPop, de eerste keer had de Friese muziek een hele grote groei erop maken. Die er uiteindelijk in resulteren heeft dat Omroep Friesland al zo'n ieder wat op dat je de top 100 alle keer niet sturen kan. En in de jaarvakantie van 2011 zelfs een top 1000 maar alleen een Fries materiaal uitsturen koe. Dus zoveel materiaal het onder oren iPop mij genereren. Draaien ze handen. En jou binnen daar nog altijd? Ja, dan nog altijd mooi. Omdat die man dus altijd het huisje deed, moest hij er even opstaan met een placetrol en op een wc-pot zitten gaan. En niks die erin bij, maar de wc-borstel. Wij zeggen daar van alles op iPop, nou. Hevige vrijpartijen en alles erbij. Nou, wij konden genieten, hè? Ja. Ja, wat dat betreft leven we helemaal mooi. Ze konden hem al hier. Ze waren blij dat er weer wie. En toen lag er zijn jongen, die moest zo spuien, die is zoveel drank aan. Die lag mooi varoor in de wc-pot te spuien. En dan komt een orenjongen in en die wie ik zat dronken als een krode. En die moest zo nodig. En die liet zijn jongen op de schouder van degene die spuien moest. En die pis in de pot. Nou, we hebben er nog altijd door. Ja. Wat hebben wij verschrikkelijk laken. Dus een besteding zijn wat je gebeurt. Ja, dat kan je dan niet gewoon laten. Nou, dat ben hele sabbelenen of van alles. Nou. En we werden een boer, maar dan kom ik wel oudere mensen op iPop. Ja? Echt van die oude boertjes en zo. Nou. En dan zei je mij, hoe let met de jojo naar huis daar? Ik zei, joh, er dan belang bij wanneer ik naar huis moet? Hij zegt, ja, en we wijen jou. Nou, ik zei, dat giet jou niks om wat ik wijen. Nou, nee, zeg maar dat jou alleen binnen wil ik je wel thuis brengen.
Ik zei, ja, dat zal wel. Die binnen er wel meer die het mij wel thuis brengen willen. Maar ik zei, ik traap je er net in, zei ik dan. Nou. Maar wij gingen altijd willen. Ja. We laken een hele dag. Als we daar wien. Het wie er ook, hè? Dat stiet er ook in. Hè? Je kreeg wel zwier op een bullig. Ja. Want wij wienden naar middags in hoor. Hè? En dan 6 uur maand kwamen we thuis. Dan wien we brutsen. Maar dat... 2 dagen later wie dat weer hoor. Ja. Ja, financieel wordt het wel duur van de meeste jaren. Vorig jaar konden we het merken. Toen werd het wat minder druk. En dat plaat hem ook niet euro. Nou, het is al je het jaar en de intree wordt wat duurder. Maar toch, als je wat zo'n munt moet jouwen, het is net te filmen. Er binnen wat ik kan met 3 keer voor 50 euro munten hebben. Nou, dat is... De kerst 3 weken van huishoudje haast. Nou, ik heb wat denk ik dan. Maar ja, zo denken jonge lui, die denken zo net meer, nou. Wij jenden gewoon thuis op iPod. En zo viel ik het nog. En ik heb er nog weer zin in. Er is altijd wel wat verzeld. En de ene die kan wat beter over de drank wat oren. En er is altijd wel wat vluchterij en zo. Dat is dat. Maar op een of andere wijze het ooit op zo'n positie krijgen, vooral in de bruidhoeken, dat zelfs de ouders van de band vinden dat dat een vertrouwde zaak is. En eigenlijk het onrecommenderen om daarheen, dat maakt je ook mooi maken. Ja. Nou, ik stond te wachten bij de tent, muziek weer trek houden, omdat het zien horen geweest. Nou, en zo werd ik toch een jongen bij de binnenteelt en zo kwam ik Bok in dat groepje te staan. Nou, toen raakten we aan de praat. Nou, toen is hij mooi gang naar huis. Nou, toen hebben we bij ons thuis zitten. Nou, toen kwamen mijn ouders nog thuis en mijn vrouw nog, omdat mijn man dan die nacht steeds maar hier die weer. Dus dan heb ik gewoon even gezellig mooi snel borreld. Ja. Toen zie ik mijn zus thuis. Ik zei, ik ben vorige week in Bruidel geweest, maar ik zou een hek zo'n leuk van ontmoet. Ik zei, dat is correct wat. Ik zei, had hij me een keer bellen geweest, meestal, ik zei, dan is het helemaal klaar. En ik zie bij mijn zus, toen ik dat vertelde, toen weer tuut. Nou, toen was het 3 keer meteen. Nou, toen weer helemaal klaar. Ja, nou, dat zag ik ook wat inderdaad. Nou, toen hebben we het huisprut, daar heb ik wat gekregen. 2010 trouwd en 2012, nou, de liet ze. Ja. En het aparte is van, er is ook nog een veske hoe je maken en iPop. Hoe zit dat in elkaar? Dat kan ik heel goed vertellen. Ik wie, vlak bij haar wie ik aan het werk. Ik hoor die helemaal nog net. Ja, ik hoor helemaal van de ouderen net. Maar we waren met Sean aan het werk. Want Timmerdien en Gibson. En dat waren echt hele leuke mensen weer inderdaad. Nou, wij vrijdagmiddags, weer altijd gezellig. En biertje en een hapje en een drankje, zeg maar. Dus dan kom ik wat meer in mijn verhaal. In mijn verhaal, dan praat ik wat meer. Maar ja, die man die dus de zanger werd. Maar hij zei op het eind van de, ik weet het heel goed, aan het eind van de klus zei hij van dat popkijk hij heb goed naar die luisterd. En hij zei, ik heb een liedje voor die maken. Nou, ik zei, hartstikke mooi. Ja, dat die was, dat die wel wat had, hè, was al je vertelde, er een drankje op. Ja. Nou, dat hem wel rek en inspireert en daar had hij toen een nummer verschreven. Ja. Ja. En het leuke is dat lied, want hij stiert dit hier op iPod, toch? Ja, klopt. Ja. En dan gaat er dit ook zo. Ja, dat werd hij wel zo, ja. Ja. En dan zie je hem in. Ja. Of staan dan bij hem op podium? Nou, dat hoop ik net, maar we beginnen wel aan het eind. Dan moet je eerst uit. Ik ben het wel verkost, maar... Ja, dat is zo zijn bijrekenen. Ja. Ik ben er één ding vergeten, toch?
te spelen. Want Liedewij welkomt hier. Liedewij had zich ommelden, die zich op je site en die zei van, hey, mijn film je vooral in bestuur. En hoe zit dat eigenlijk? De best. Dat ben ik. Hartstikke welkom. Dank u wel. En Anneke Douwme en Griet Wiersma. Ja, als je dan toch voor het verliezen wat succes is en wat nog nooit op iPop staan heeft. Ja, we denken dat toch ook wel leuk is om die deel te zetten. In de woorden staan ze nog geregeld in de feesttent. Dus ja, waarom zou dat je net kennen? Nee. Maar passen ze bij iPop? Ja, ik denk het wel. Want dan van die jongens zeker weten. Ja, dat wordt feest. Ja? Want wat is iPop in die beleving? Ja, iPop is een podium voor de Friese muziek. Op zijn allerbreedst, van harkzangjes tot ja, van de Monsters of Rock, de iPop All-Stars die we hebben. We hebben country, we hebben bluegrass, dus de Friese muziek op zijn allerbreedst. Ja, en daarnaast is het gewoon een feest voor de jonge Rijn. Het is ja, een groot dwarpsfeest, zo is dat eigenlijk wel niet meer, denk ik. Jacob Haagsma, de muziekrecensent van de Ljouwte Kranten, die vergelijkt het iPop met carnaval. Nou, daar heb ik voor een part gelijk om. Het is ik een carnaval en het is ik het is voor een part ik misschien wel een soort van huwelijksmerk. En daar zit is wat feestelijks mee aan niks en dat feestelijke dat soort van niet door carnaval nemen kunnen. En misschien is iPop wel een Friese vorm van carnaval. Daar ben ik het nooit mee eens geweest. Ik vond het net leuk altijd schreeuwen, maar nee, het hier meer. Het is geen carnaval. Wat is het dan wel? Het is gewoon een leuk muziekfestival. En het is geen carnaval van Hub en Heisa. Nee, dat is net. We slingeren je een lieddiekjedel op zoek naar de jongste generatie Friese rockers. En mooi even naar binnen. We zijn al aan het repeteren voor de eerste NNB, Engeland. Gosse Pieter de Vries heeft de eigen bob op de kop. Hij is de frontman van de band. Hij vangt u zo. En we zijn wat moed van emotie. We hebben de tijd dat we ja, feest. Wat is hier erbij? Brengen, kijk dan. We hebben toch wel hele serieuze teksten. Ja, we hebben best wel heel veel serieuze teksten, maar gewoon op feestmuziek. Dus iedereen die het dus hoorde, ja, hoe meestal die dronken ben en die reden zien deden. En ja, bij die was zelf het mooi maatje. En ja, maar ik wil denken hoe laat je slopen en Wat leven. Wat leven, ja. Gewoon dingen die gebeuren, die mooi maatje, protestzongs, in de oergiet, hij weet wel zat van. Ja. Nou ja, ze strooien al je dingen die schuggen en beleven. Ja. Omdat je zo'n testen dingen, dit allemaal energie bijvoorbeeld. Ik bedoel, ja, de meeste in Polen waar dit nu steeds van, de muziek komt uit, zo zien ze bij voor, nou het meeste uit Ierland hebben je het, en die zo van, dus het gaat soms niet eens om die test, maar gewoon die agressie, die energie die eruit komen maakt. En dan maakt het in deze muziek soms net eens uit wat je zegt, en dan maakt het de taal eigenlijk ik net niet eens meer uit. Want ja, we spelen ik wil Boetenfriesland naar me toe, wel dingetjes, en we zijn ook dingetjes aan het opzetten met steeds van, ja, waarom met Boetenfriesland? Ja. Als je popmuziek bent in Midland, in Engeland of in de sterren van Amerika, dan kiest je van club naar club en van podium naar podium. En in Friesland is het zo, ja, daar binnen maar een stuk maar het dwarpen en alle steden. En daar maakt het helemaal weer afspelen. Daarnaast, en ik ken van mijn functie als oud-voorzitter van de vakjury van Lied Internationaal, ken ik zien dat zei ik van ja, Friesland speelt wat muziekcultuur onbelangrijk en muziek in een taal in Europa net zwak bij. Ik als het afzegt in Wales of in Catalonië of in al dat soort minderheidsgebieden dan tot Friesland, het verschoort goed. Ja, een stuk van mijn leven werden, ja. Ik geef vader die ik net bedenken ken dat het zou uitgroeien komen. En dat ze dan tevreden met hun huis te gaan. En al die zeggen bedankt, die we een prachtig hooi. En dat zag hem hier. Ja, nou een goed gevoel bij en het ooit voor.